Wat gebeurt hier al, hè? Hoe heet die poppy? Nino. Hoe? Nino. Nino? Ja. Oh, hi Nino. Nou jongens, heel volle willen. Lekker bootje? Ja. En dan want van Mandy een keer. Lukt het? Zeg maar daar, zit er wat in? Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Nou, het is hier lekker rustig in de huis, geen bandjes. Maar we willen toch heel graag weer ophellen, want juster jonne hier ik een optreden met Tiffany and the Rhythm Boys. Wie Mark Kelly's in Friese Pjan. Wie echt super leuk trouwens, dus daarna weer ik nog een band. Dus wel een hele leuke jonne hoor. En de bandjes hadden koest bij opa, Herman en Beppe Sjoukje. Nou, die gaan hun vast ook van maken. Zaken die vliegen voor het voetbalveld op. En Ilde die vliegen opa Herman om mijn nekken. Dus die had vast tegen het zin hoor. Maar wij willen nou toch ook wel weer heel graag zien. Dus wij zullen daar even brunchen. En daarna zullen we even naar een open dag van Tuin- en Inspiratiedagen in Noord-Burgum. Dus ja, we zullen wel zien wat verder de dag brengt. Ik zou zeggen, vergeet net te abonneren en te liken. En ik neem je minuut bij mij. Hey, we zijn in Burgum. Wat gebeurt hier al, hè? We zijn bij de boren. Oeh, het is bij de boren. Ik zie Beppe al druk doorhanden in de huis. Heel de krijgt een keer in de kont lopen. Nou, hoe ik dat net mee te doen. Oh. Hallo. Oh, hij heeft zo goed koest. Wie het lekker Ik jou 24 shit. Wie is even wekker? Dankjewel. En toen best wel sliepen hier. Nou, zaken slept. En waar is zaken nou dan? Voetbal. Alex. Is het misschien Mattie Alex? Ja. Zullen we zo schinnen komen? Ik heb Beppe veertig met die. Ah, wat is toch zo? Wat had hij een mooi broekje, jongen? Het is een tuinbroekje, jongen. Hoe heet die poppy? Nino. Hoe? Nino. Nino? Ja. Oh, hi Nino. Ho Nino. Het vallen Nino. Woe. Oh, twa. Ja, dat ben het broertje en zusje. Ja. Oh, wat leuk. Een twalling, hé. Ja. En hoe heet die dan? Die heet Nino en die heet? K. Nino en K. Ja. Nino en K. Wat mooi. Die vrouwens. Hey. Hallo. Dit zat een jurk, jongen. En die had een tuinbroek, jongen. Ja, een jonkje en een famke shirt met me. Ja, doe ik er nog wel bij zitten. Een beetje aan de kant. Ik is er nog correct naast, dacht ik. Van net. Past dat? Nee. Als het te dikke kort? Maar er hier bij die op skutten, hé. Maar Nino en bij die op scoort. Zo. Wat gezellig. Even lekker zacht kroppen. Mijn mem Ildo. Is toen de mem? Met dit 10 baby's? Dus. Oh, hallo. Die. Oh, die is van mem. Met hem kroppen zo. Oh. Maar ik zit er Nou, daar pas ik net mee bij. daar. Ja, moet ik daar zitten. Suzanne Poppe, Ildo luidt in de groppe. Hij de mem Safie van Hoes, koezen met beroppen. Kamen ze dus, mijn appel in de bus, Vargalietse poppen. Nou jongens, we gaan heerlijk brunst. Lekkere pannenkoekjes gewoon van Beppe. Ik zet spul weer even in de auto laden. Want we kregen een telefoontje van Peter. Dat is een zwager van Tjibbe. De man van Klaske. De heid van Evan. En die vregen als zaken Thomas en mij woer naar het Legio museum. Dat is wat al het Lego is. Hebben we al een keer eerder geweest. Nou ja, dat woer zaken natuurlijk heel graag. Dus wij zullen gauw inpakken. Zaken thuisbrengen en een keer niet ompikt worden. En dan gaan we ietsjes later dan we eerst doen, gaan we met Ilde toch nog even naar Boonstert, dan is het hier een handel, om daar nog even te zien bij de Tuin- en Inspiratiedagen. En zo rent hij altijd wel was. Ik zal even de auto inladen. Hey Saki! Hoi. Dus is naar Legioland. Maar Legio. Eva, Ja. wat leuk dat hij die vrij had. Maar hoe ben je het bij opa en Beppe? Heel leuk. Wat haast al je bedijn hoor? Juster Midje hakt voetballen. Tuurlijk, Juster Joene hakt voetballen. tuurlijk. Maar waar?
Maar ik weet net, maar ben je voor mannen voetballen? Tuurlijk. En ik had een lekker vriendje die bent hier ergens. Die bent op deze kant ergens. Ja. Ja? Alex. Alex, ja. Is vorige keer al mee boaten, toch? Ja, wat je wilt, ik maar. Dit was de hoes. Oké. Ja, nou. Dat is wel mooi, tegen bij open en Beppe, hé. Dat is wel handig. Nou, is gewoon een kameraadje in Burgum dus. Dat is ideaal. Wat hast toen met Alex dingen? Games. En voetballen. Wat voor game hebben die in? Minecraft. Is dat leuk? Ja. Dus dat met die blokjes. Ja, maar ik ken het. Maar men weet ook net niet eens precies hoe het werkt. Maar het is wel leuk om te doen dus. Ja. Oké. Maar is dan iets bouwen? Ja, ik is bouwen en zo. Oké. En Ildo, hier is het ook leuk om bij open en Beppe. Hier is bij open en Beppe koest. Ja? Lekker eikenhoorn. Beppe hier lekkere eikens. En die eikens zijn helemaal verstopt. De zaak al hierop zacht. Ildo hier nou een koeske die doe is de eikens opzacht, hè? Ja. Ja, Ilde die wie zo wurg, dus die had nog even lijn. Dat is echt wel mooi, want anders dan hier we het zijn van wie letter hard uitbed, maar een slipje is dan nog wel. Dat zie je ook net kennen. Dat hier je net kennen, nee. Ja jongen, Wat is hier? een circus. Dat is een soort circus, Circus-saurus. Circus-saurus. Ze roem je het al weer op volgens mij. Als je bent aan het opbouwen. Nee, ik weet het niet. Nee, van mij ik ook gebeurt. Ja, zo ben ik bezig, hinderkes. In de koers. Leuk. Kijk, ik was een keer aan. Van meer, best toen was in het Circus Westzaken. Nee, Nee. hij vol. Maar Ja. echt een grote olifant. En dat meidje wil ik net meer, dacht ik. Dat is eigenlijk net meer mijn beest, ze volle. Ja, ik heb misschien wel eens een keer bedijnen. Nou, wij zullen dus eerst op naar Broeksterwaard, de zaken ophellen. Wat nou? En dan zullen we nog even Boonstra in Noordburg. Op naar Broeksterwaard. Heel volle willen. Nou, Heel volle willen. Nou jongens, heel volle willen. Ja. Lekker boatje. ja. En dan het van Midje een keer. Lukt het? Hij is zo ver? Ja, ik wil wel. Ik wil wel. Is het wie? Ja, Ja? Nou. Doei jongens, heel veel plezier. Doei doei. Nou, en dan gaan we op naar Boonstra, richting Noordburgen. Nou, zo is je wat zie je hier, Hilda. Het lijkt er weer lekker springkassen heen. Dat is wel leuk. Oei, dat is mooi. Scoortje, dan gaan we eerst een blokje curry en dan maar sabo weer hebben op springkassen, oké? Zo wist je wat voor mooie tuintjes dat je hier al je hebt. Hey. Zie, dit is Pakenzaken in tuintje. Hey. Dit is van Pakenzaken. Dit had hij het maken van Cottonsteel. Ja, Pakenzaken in tuintje. Net- Beppe. En voor Beppe, ja. Zie, kom maar bovenop. Klim maar op. Zie, en hij heeft zijn bloembakjes, bankjes. Zie, dit zat hij het maken. Je kunt zitten. Hij moet echt zitten. Kom maar, hij. En eigen bankje testen. Daar hij dan een bankje maken. Vind je mooi? Gewoon chillen. Het is op zich wel lekker waar, het buitenlandse hut. Ja, het net koud. Het waait wel aardig. Oh, dat is een biethondje. Zeg maar, hoi hoentje. Goeiedag. Oh, het is een skotje. Hildo die zit weer bezig. Hé, dat is een skommel. Nou, maar zo is een skommel in. Dit is een mooie skommel. Dat beetje omheen, Hildo. Het is helemaal omheen gekeurig. Is dat waar? Oh, dan gaan ze weer naar beneden. Oeh. Lietse poortjes. Hey, goed zo. Nog een op deze gruttenskommel. Dit is een joekelgrutten. Oh, de gruttenskommel. Wee. Er ligt het haast wel een bedje, hé. Ik is wel op koesen. Dit was hier dan.
zit erin? Leeg. Oh, cadeautje. Zeg eens even, zit er wat in? Nee, leeg. Niks. Ietsje draaien. Zo. Zo. Leeg. Oh, lekker stakje met vlees. En is je lekker? Ja? Nom, nom, nom. Dan even springen. Eerst stakje, Piet, hè? Oh, nou, het stakje net vlees. Dan kunnen we dan springen. Ja, daar is ze weer. Is mijn vriend? Ja, kom je om, we gaan verder. Kom, vriend. Ze wonnen net naar huis. Vind je het leuk, hè? En? Oh ja, dat is net een man. Nee, werd ik steeds mooier dat nep Jesse. Nou jongens, wij zullen weer op naar de auto. We hadden een hele leuke dag gewoon. Een tweede Pinkster dag. Jelke en ik willen van de morgen te jaren werken zonder bandjes. Lekker rustig gewoon opstaat. Bandjes uit koers bij opa en Beb in Burgum. Nou, zoals ik al zei, die gaan hun er heel best van maken. We hadden even lekker brunch bij opa en Beppe. We gaan hier even bij Boonstation, Tuin- en Inspiratiedagen. Altijd leuk. Heel cool, mooi om te springen. En zaken is nou mij Evan naar Legioland. Nou, die vermaakte mij wel. Ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw tonk omheen en via het net de chill op te downloaden van die tablet als telefoon. Vlog, Om het te naaien? vlog, vlog. Hoi. Echt goed!